Welkom bij Ludwig Economics. Ik ben Ludwig en ik probeer zo snel mogelijk bepaalde economische concepten uit te leggen. Laten we het hebben over de dominantie van coronavarianten en de doeltreffendheid van vaccins. Laten we het hebben over specifiek het AstraZeneca-vaccin. AstraZeneca is momenteel heel veel in de media, omdat bepaalde landen twijfelen aan of dat het wel goed is voor jongere mensen. Maar alleszins, ik garandeer u, ik neem sowieso het vaccin. En het is zeer goed. De statistische kans dat u sterft van de coronavirus zelf is nog altijd groter dan dat u sterft vanwege een vaccin. Maar laten we het nu hebben over coronavarianten en de doeltreffendheid van het AstraZeneca-vaccin. De algemene doeltreffendheid van het AstraZeneca-vaccin tegen het originele coronavirus is ongeveer 89%. Tegen de Britse variant is het ook ongeveer 89%. Maar de informatie die ze niet zeer duidelijk maken, is dat de doeltreffendheid tegen de Zuid-Afrikaanse variant maar 10,4% is. Dat is een zeer gevaarlijke daling. Nu, hoe komt het eigenlijk dat dat niet zo zwaar uitgesmeerd wordt, dat de doeltreffendheid van dat vaccin zo hard daalt ten aanzien van die variant? Dat is omdat ze altijd praten over de algemene doeltreffendheid van een vaccin. Een algemene doeltreffendheid bestaat uit voornamelijk de verschillende varianten en hun dominantie in de markt. Laten we bijvoorbeeld België nemen en een versimpelde versie. Het originele coronavirus gaat ongeveer voor nog 45% rond in België. Ja, die 45%, daartegen is het AstraZeneca-vaccin 89% effectief. Dan hebben we ook een marktdominantie van 45% op de Britse variant. En daar is AstraZeneca-vaccin ook voor 89% effectief. Dus alle twee goede ratio's. Nu, het AstraZeneca-vaccin is ten aanzien van de Zuid-Afrikaanse variant voor maar 10,4% effectief. Maar die 10,4% effectiviteit is maar voor een marktdominantie op 10%. Dus dat betekent dat de algemene doeltreffendheid maar lichtjes of voor maar 10%, de daling voor maar 10% meetelt in de algemene doeltreffendheid. En dat is de reden waarom de daling van de algemene doeltreffendheid zeer lichtjes is, zelfs wanneer er zo een variant is waartegen het vaccin helemaal niet werkt. Op die manier verdoezelen ze een beetje wat het probleem is. Het probleem is dat de Zuid-Afrikaanse variant dominant wordt, dat de vaccins gewoon niet meer werken. En ook dat de Zuid-Afrikaanse waarschijnlijk dominant wordt, omdat het vaccin de andere varianten tegenhoudt met zich te verspreiden. Dus het is doeltreffend tegen de huidige originele versie en de Britse variant, maar niet doeltreffend tegen de Zuid-Afrikaanse variant, waardoor de Zuid-Afrikaanse variant in dominantie kan toenemen en dit vaccin simpelweg niet meer werkt. Nu, voor alles wat ik zojuist heb gezegd, daar is wel degelijk een oplossing voor. In plaats van dat je voor de meeste vaccins 2 priks nodig hebt, zou je nog 1 extra prik extra krijgen, een derde, een boostershot, waar dat dan de aanpassing voor de Zuid-Afrikaanse variant zou inzitten. Maar het ding is, als er dan een ander type van variant is, zoals de Braziliaanse variant, dan kan het zijn dat je nog een 4e boostershot zou nodig hebben om terug volledig immuun te zijn tegen het coronavirus. En dat is allemaal productiecapaciteit die er momenteel niet echt veel is. Maar laten we nu een groter probleem aankaarten. En dat is, hoe komt het dat er zo'n varianten tot ontstaan komen? En daar kan het zijn dat het vaccin nationalisme met het eigen volk eerst mentaliteit een zeer grote impact op heeft. Zo is het dat alle landen, voornamelijk de westerse landen, allemaal zeer nationalistisch zijn ingesteld en voornamelijk hun eigen volk gaan beginnen vaccineren, waardoor het volledige continent Afrika en Zuid-Amerika buiten de boot vallen, waardoor het coronavirus in Zuid-Amerika en Afrika volledig de vrije loop kan gaan, waardoor uiteindelijk zo'n variant gecreëerd wordt. Zoals Mark van Rans heeft gezegd en andere virologen, bij een pandemie heb je internationale solidariteit nodig. Internationale solidariteit zodanig dat die varianten tegen worden gehouden, want die worden anders gewoon gecreëerd en zullen alle vaccins die wij momenteel krijgen eventueel zelfs niet meer effectief maken. Maar alleszins, like en deel deze video, subscribe to the channel en als je een commentaar hebt, mag je deze altijd geven. Alleszins, tot de volgende.